kunt rijden. De helft niet van opruimen, maar wel van op dat paardje rijden, hè. Dat paard is op gereden, dat ruimt ze normaal op. Of wat doe je er met? Ruimt ze hem op, het paardje? Ja. Goed zo, zo hoort dat ook. Die de favoriete muziek, dat is Guus Meeuwis. En de schoonste kleur, dat vindt ze pas. Dat klopt je allemaal. En dan wil je de goeie. Geef hem een applaus, dames en heren. Het broertje jongste. Zoon van Ramon Jacobs en van Tanja Tinnemans. Thomas is 7 jaar. Zo'n scheer op vakantie naar Zuid-Afrika gaan. Wat wil ze eigenlijk van doen in Zuid-Afrika, ja? Naar de dieren kijken. Ja, maar die kent zo goed in de dierentuin in Artes. Veldwachter. Met 3 jaar reed er al auto, maar dat ging niet goed. Hij reed achteruit tegen een muurtje. Hoe is dat gebeurd, Thomas? Was dat al vergeten? Ik al vergeten. Dat is jammer. Thomas experimenteert geer. Ze heeft er in zijn opmaakpotlood van oma gepakt. Maakte 13 streepjes op zijn gezicht. En zag toen dat er evenveel streepjes in het gezicht had wie oma. Wordt die natuurlijk niet zo blij met. Dames en heren, geef hem een applaus. Thomas Jacobs. Echt niet. Loester.
Lisbeth, dat heeft degene van zijn ouders vreselijk twijfelachtig. Ongelooflijk. Met mama Jan zeker. En als ik dat zie, als ik zie dat Ger bijna altijd te laat komt, en dan staat Lisbeth bij Harald en Marjan op een stoep te meken, ja, dan kies ze dan net zoals gevolg. Even kijken, want die moet alles samen leiden natuurlijk. Dat heeft als gevolg dat Marjan begint te schandaligen. Ja, en dan heb ze een heel groot probleem met zijn zoon. Dat is echt niet meer normaal. Ik zal je ook nog eens gaan vertellen. Marjan heeft het gedroomd over een witte prins op een paard. Voor Lisbeth. Het ging echt niet over dich. Het ging over een schroep of zo gaat. Ik weet het niet. Ik weet niet wem dat mens is. Het is een wit paard. Nee, een wit paard. Ja, maar zwaar een zwarte brommer. Het zwemt dat best. Papa. En ik waarschuw je ook voor die niet zo'n vader. Wat een paniek, zei je. Eerste klas. Als er hier gaat bruin afgeet, dan stuit hij als eerste boete voor. Dat wil je zelf al zien. Ongelooflijk. Laat hij er ergens een gaas. Hij zegt, oh ik ruik gaas. Kans, brak en de beek en remmen roer. 112 gebed. Wat bleek het later te zien? Het was een rioolputje. Kwam het nog goed. Maar Harald. Nu, je hebt me nu aangehoord. Je zult het met me gaan zien. Dat Ger deze familie met rust moet laten. Ze hebben de hein vol aan zichzelf. Want met Ger, zonnevlierenfluiter erbij, dat kunnen ze echt niet hebben. Jongens, schelen me toe met deze onzin. Ik wil het absoluut niet. De laat is er sowieso altijd, maar dat komt je ook door die jaren van, omdat er het vuurwerk aan. Vroeger nog meer als nu, werd er steeds minder. Lisbeth is ook nur de partij dat ik dat moet geloven. Dus wat dat betreft denk ik dat het een ideaal stel is bij een. Die kregen alleen herrie voor het spiegel en om een föhn. Ik ben er niet met Ik denk zelf dat ik daar ook even heel kort op kan reageren. Daar zijn we zo klaar mee. Luister, maar Jan hoeft niet meer te twijfelen. Als ik 3 keer ben geweest, dan weet je toch dat ik de 4e keer te laat kom. Dus we hoeven het niet voor te twijfelen. Gewoon te laat is te laat. Nou, Harold, de paniekvogel, dan laat ik gewoon een paar keer met mijn pap kallen. Dan mocht er een keer in het uurtje vullen van mijn vader. Is dat ook wel rustig. En ik denk dat Putje, hè, dan een keer gezegd voor dat boekschieten. Hè. Misschien heeft hij dat toen zelf al een keer gedaan. Dus nee, ik denk dat er niets aan de hand is, maar we kunnen gewoon weer volgens mij. Volgens mij ook, joh. Ik zie ook niet in waarom dat het daar om tegen moet worden. Er stond een bepaalde auto bij de verkeerde geparkeerd. Wat voor buurt? Ja, dat willen we even opmaken. De rosse buurt van de berg. Nou, je steunt inderdaad de wallen. De wallen, oh. Ja, er hoorde net een aan het vertellen, hij had Alzheimer lijdt. En de andere had het kort geheugen, dat hij weg. Oh. Maar volgens mij, ja, ik weet niet wat ze nog meer trouwens. Ja, de auto weg. Ik had er nog, de auto weg en er nog ook wallen nog om mijn neus. Auto weer had zeker, ja, dat wel. Parkeerde dame, betast. Betast toch nog? Ja, is het opgegeven. Wat zou ze doen als ze er geld voor kiest? Nou, ik heb begrepen, het gaat niet geld kosten, denk ik. Gaat het geld kosten? Ja, de vader had gezegd van de broed minimaal 10 pilsjes. Om met recht te zitten. En dan moet ze zich nog even gaan bewijzen, want... Voor het recht te zitten, dat heb ik gisteren al gedaan, het recht gezet. Ja, daarom, de nagels van alles heb ik begrepen, maar... Genageld? De nagelstukken op verkeerde plekken heb ik begrepen. Nee, Maar dus dat is echt voor een goed doel Dat kan geweest. ze je ook laten zien of ze kan nagelen. Dat ik kan nagelen? Ja, dan moet ze nu even laten zien. Of dat ik kan nagelen? Nou ja, gewoon eens proberen te nagelen, hè. Ga maar hier. Oh, ik heb wat hier. Dat kent wel.
Ja, dat is even verkeerd. Je moet ons wel werken. Je moet ons wel werken, met de kleine of de grote? De kleine, In wie van Sleeg? In wie van Sleeg, Liesbeth? Ja, in wie van Sleeg moeten we dat doen? Die 10 pilsjes. 10 Sleeg, oh klaar. En wie meer Sleeg, die meer pilsjes dingen, hè? Eerder Messer, juist er sowieso een pils krijgen. Iedere mens is sowieso een pilsje, hè? Zo, dan Hé, ja. En verder keer het mes uit en rondje, jong. oh. Ja, verder keer het mes uit en rondje. Nee, in de blok, hè. En, ja, één in de blok, zo, ja. Nee, dat is verkeerd, de zuur. De zuur, die kent ze, hè. Hij moet eerst goed gaan. Weer. 4, 6. Wat meer? 4. Nu ga ik het geld opbrengen. Weer een puntje. Nog niet verkeerd, David. Nee, dat hoor je verkeerd. Dat hoor je verkeerd. Ik ga voorbij. We hebben wel net van die zwingel aangemaakt. It's a hell, man. Rustig aan. Ja, door veel langzaam. Perfect. Lisbeth. Anders kom maar. Die te draaien, hè. We horen zien als er in de vingers zit. Perfect. Fruitje, appelsperen, bananen, achterkleuren, die huren, die jij. Dat je gezond op een terrasje met 2 grote nuggets op een goed vloerlijn. Joanna en Maas, ze maken niks zo wild je wie haast. Vandaag vieren we voor de 29e keer de Boerenbroeders in Prachtenbeek alweer. Karen Liesblaad zijn vandaag in de onacht getrouwd. Hij heeft haar overal mee naartoe beschouwd. Samen met de boerenfamilie op pad geweest, dansen en zingen doen ze nog het meest. Tot nu toe hebben ze alle twee nog geen spijt, maar het zijn allen hebben we een mooie tijd. Maar na vandaag is het weer afgelopen, dan kunnen ze het boterbriefje weer verkopen. Maar eerst zijn wij nog veel plezier deze dag, met veel dansen, zingen en een blije lach. Fantastisch.
Dan zijn we nu toe aan een heel dronk. Zullen we maar zeggen, de helft wel van een heel dronk. Ja, gewoon jongen. Misschien niet herkenbaar zijn. Ik zoek er een paar bekende gezichten bij. Sommigen heb ik nog geprobeerd in de belken te leren trappen. Sommigen die kosten het al. Dus heren, dames, Ramon met de club, want het is de relatie van Ramon. Hartstikke bedankt voor het langskomen langs deze receptietafel.